Toch? Niks. We doen helemaal niks. Oh nee? Nee. Wil je vertellen? Ja. Wat een ongelofelijke smeerlap je bent. Weg, We gaan dit naar de politie brengen. Ga je onder. Weet je vrouw hiervan? Ja. Maar weet je ook wat je echt doet? Je bent een vieze oude man. Nee hoor. Een therapie noem je dat? Dit noem je therapie? Goedendag mevrouw. Kom maar. Ik zal me even voorstellen. Ik ben Albert Stegeman van het televisieprogramma. Ja. Onze favoriete programma. Nou, kijk aan. Ik heb uw man ontmaskerd. We gaan ervoor zorgen dat u gaat stoppen. Ja. En u had al lang moeten stoppen. Ja hoor. U moet met pensioen. En u mag helemaal geen klanten meer. Wij gaan dit aanhangig maken bij de politie. Ja, wat doe je? Met gewoon een hele oude viespeuk. Niet doen. Wat moet ik boos op je? Nou, kom maar. Beetje boos. We gaan dit Nederland laten zien. Helemaal allemaal. En er is nog één ding wat ik even wil zeggen. Oude viespeuk. You have nothing to fear but clowns themselves.
Bedankt allemaal. Tot ziens. Een hele fijne avond gewenst. Veel plezier bij de volgende bench. Lekker neet gaan. Wij waren Boy Akira. Groetjes thuis.